elke dag ging ik even door het huis in en dus dan ging ik even bij de auto's dal en zo. Als ik ze nee geef, dan staan ze eerst 2-3 dagen of op het nachtkastje of op de tafel. Want ik moet ze eerst heel goed bewonderen. En dan pak ik ze uit en dan gaan ze in de vitrine. In de veiling heb ik toen gewerkt en daar heb ik een reputatie gedaan. En toen gingen ze erop zetten, vanuit de wieg riep je al toet toet. Nou, en zei ze het kwam. En zo ben ik er ook gegaan met alle gerauto's. Ja, en toen al laatst, ja, ik was VW-man, want mijn heid hier altijd al, die ried altijd al kever. Die was altijd al een keverman. Waar het bloed stroomt, daar, hè? Ja. Dus een oorbaby zei tata en jou zei toet toet? ja, toet toet. Ik ben een autogek en dan ben ik altijd naar West. En ik denk dat tot mijn deel wel wordt. Dus ja, dan wordt steeds de verzameling steeds groter. Ja, want hoeveel binnen er wel net? Nou, ik meen net liem, maar ik denk wel 2.500 tot 3000 auto's. Je tellen zeg? Ja, 1 keer in het jaar. Ja, hè? Je kunt even bedellen om te zien hoeveel te binnen. Ja, en dan heb ik een boekje en dan schroef ik het op en dan tel ik ze wel. Ik ben een beetje stoffig, maar... In de sleepkamer heb ik nog wat. En ik ga op een vliering heb ik nog meer. Dus. Zo. Dit is wat donkerder ding. Hier zit nog, hier zit eigenlijk de crème de la crème, maar goed. En hier zit nog wat. Hier zitten de theefjouwers of de theetreërs en ja. Dus jou lees je dan Joens op bed en dan ben je aan het dreamen van de VW-kevers die jou zo om jou heen staan? Maak het zo een beetje... Ja, zeker. Zeker weten. En dan eerst dan leg ik op bed en dan even denken. En dan zoek ik eerst even mijn oudjes naar en dan ging ik op bed. Ja, dan ging ik sliepen. Maar ik zei eens dat je een VW-gek binnen? Ja. Hart en nieren. Echt een grote VW-idioot. Ja, gek dan. Idioot dan net? Nou, dat is wel vies zijn, maar eigenlijk wel, ja. Dus, ja, ik ben nog een beeldjeverzamelaar. Hoentjes en vogeltjes en olifanten. Dan ga ik nog daarboven. En waar moet dit nou al je poetsen? Want wat had jou een stofwerk hier ja, te doen? nou, poetsen. Ik doe het nog wel eens wat. Ja, dat doe ik jongens dan. Hè. Dan denk ik, nou, dat is wat stoffig. Of maar als ik nog verder dat ik naar tafel die dekje ging, dan ging ik eerst nog een, dan teken ik stoffig en dan even over de kleren of een poetsdoek. Ja, dan ben je altijd wel bezig. Ja, net een vrouw die dat even Nee, wil ik net hebben. Ik wil geen vrouw hebben, want die maakt het alles kapot. Is dat zo? Ja, dat wil ik net. Nou, ik zou eerst hier mijn M&M's en in die vitrine. En eerst hier nog wat kevertjes. Zo. De trap. Nou, hier heb ik dan mijn hobby ik nog. Hier heb ik de restanten eigenlijk. En ik leg hier wel eens te sliepen. Dus ik ben hier nog regelmatig. En ik zie ook wat gezelschap. Ja, ja. Ik ben van de goede kant. Ik hou van vrouwje. Mooie vrouwje. Jo, eigenlijk gewoon een museum bij huis. Daar komt het eigenlijk wel wat op Delft, net. Jo, hier ga ik VW. Ja. Ik ben echt, wat steeds verzamelaar. Maar het is een verzamelaving. Het is krek roken en drinken en dit is een verslaving. Ik vind dit een mooiere verslaving.
Maar wat als je er nou net mee binnen? Wat moet er dan met al die auto's gebeuren? Ik ga me, nou ik hoop dat mijn mensen dan ik wel net werken, maar ik ga al mijn zus doen en ik ga hoe heet het, een papier in een la lezen ergens en er zit op alles gaat naar Jantje Beton. Dus die meid van mij ophalen. Ja, want ja, dan ben ik het toch net meer, dus dan kan ik net vol schulden. Goeie. Goeie. Je bent spullen in het uitletten? Ja nou. De meeste die opletten, we zijn er maar even uit. En wat hebben we hier? Dit is uw vastje. En drinken. Ja. En doe je dat vaker? Ja. Nou, en als het mooi waar is, dan maken we er even uit. Nou. Je hebt meer ponies of niet? Ja, nou één. We moeten er één bij hebben, maar dat maken we even ziek. Ah, je bent op ziek nou? Iets groter, met zichzelf opbrengen. Wat nou wel vast je red om lik? Nee, ze wil graag niet zeggen. Ah, nou je dit dan wel worden hè? Maar door iets zelf ik? Nou ja, nou net meer. Maar als er weer een naaien bij is, dan ging ik ook weer reden. Hij steed ik op reden? Ja. Hier hebben we het leden met leren. Ja. Ja, daar hebben we een auto groot voor. Al de pony wordt te liet zetten, maar krijg ik ook wat checken. Nou? Maar denk je met elke dag uit de kuier? Nee, niet elke dag. Dus elke dag, dan hebben ze thuis rennen en dan alleen worstelen en poetsen. Dan ben we er altijd wel een beetje mee bezig. Ja. Nou.